Peggy neemt ons mee naar de nieuwe biep in Venray. Lisette heeft het over een molentje in Helden. En Marion die heeft weer de nieuwste uitjes. Dit is Dwars door Limburg. Welkom bij Dwars door Limburg, het magazine van kunst, cultuur en lifestyle in onze regio. Vanavond met Marion, met Lisette en met Peggy. Welkom, dames. Peggy, ik ga met jou beginnen. Een nieuwe locatie voor de bibliotheek in Venray. Wat kun je er ons over vertellen? Dat het super spannend is. Maar terecht, want het is heel erg mooi. Zoals je al kunt zien aan het logo is een beetje de stijl die doorgetrokken wordt. In het oude Albert Heijn-pand van Venray. Wordt zo'n leuke tijd. We gaan bijna open. Ik ben benieuwd. Ja. We gaan kijken. Sinds september vorig jaar is dit mijn favoriete plek. En dat komt eigenlijk alleen omdat ik hem daarvoor nooit ontdekt had. Beetje slecht. Maar nu gaan we alweer weg. En degene die daar alles van weet, is mijn lieve collega Rinda. Hey Rinda. Hi Peggy. Spannend hè? Ja, best wel. Nou, net als deze hele periode toch? Deze hele periode is inderdaad voor de hele organisatie best wel spannend geweest. Als je natuurlijk sowieso een stukje geschiedenis achterlaat, maar ook vervolgens alle dingen die erbij komen kijken om een verhuizing. Kijk maar eens als je zelf gaat verhuizen wat daarbij komt kijken. Ja. En wij zijn natuurlijk tot het allerlaatste moment natuurlijk operationeel hier. En in de tussentijd hebben we een prachtig pand wat we mogen inrichten. Dus ja, dat is spannend. We hebben het natuurlijk over Biblionu Venray in dit geval. Want Biblionu zit in Venray en in Horst. Maar Venray gaat verhuizen, hè? Dat klopt. Helemaal goed, Peggy. Die heb jij. Hoe lang? Ja, toch wel. Hè? Ja. Hoe lang zitten we hier? Ik heb begrepen een jaar of 40 al. Dus echt al heel erg lang is dit de plek van de bibliotheek in Venray, voor de bewoners van Venray. Maar er gaat er veel meer mee dan alleen boeken, toch? De bibliotheek is meer dan boeken, dus inderdaad ook meer dan boeken. Dus we nemen hopelijk al onze leden mee. We hopen er straks nog heel veel meer bij te krijgen. Alhoewel je niet altijd lid hoeft te zijn, maar wel hopen we heel graag mensen daar te kunnen ontvangen. Ook omdat we veel meer in het midden van het centrum zitten. We zijn zichtbaarder. Ja. Ik ben heel benieuwd naar de nieuwe locatie. Mogen wij stiekem al een beetje kijken? Uiteraard. Let's go. Kom. Ja. Daar zijn we dan. Ja. Leuk hè? En de nieuwe locatie. Ja, prachtig hè? Ja. Vind je het ook mooi? Ik kijk mijn ogen nog uit. Ik vind het ook zo spannend allemaal. Hoe lang zijn jullie hier nou mee bezig geweest als bibliotheek? De bibliotheek is denk ik hier al met de gemeente samen 4,5 jaar zit dit al in de pen. En dat is natuurlijk een proces wat heel even nodig heeft om te ontwikkelen. 4,5 jaar, dat is echt heel erg lang. Wat zat hier eerst? Er hebben een heleboel dingen hier gezeten, wat ik heb begrepen, want ik ben niet een echte Venraynaar, wellicht hoor je dat. De laatste bestemming is de Albert Heijn geweest, heb ik mij laten vertellen, maar het is ooit ook een hotel geweest. Een hotel? Ja, het Gouden Leeuw Hotel is dit geweest. Ja. Nou, ook ik leer hier gewoon nog, zo zie je maar. Hey, je had het straks over de bibliotheek is meer dan boeken, wat dan zoal? Ja, wat al zo? Het is een hele lastige vraag om te beantwoorden, omdat het inderdaad zoveel is. Maar wij zetten ons natuurlijk in voor het leesplezier van kinderen, basisvaardigheden. En dat is natuurlijk ook al een heel breed begrip. Het IDO, zoals wij dat noemen. En dat kan ik wat makkelijker maken door gewoon eigenlijk de inclusie van iedereen op het digitaal vlak. En daar bieden wij van alles op aan om mensen daarin mee te nemen. Als er vragen zijn, je kan altijd binnenlopen. Sommige momenten moet je een afspraak even inplannen, zodat we ook echt zeker weten dat we alle aandacht voor je hebben. Maar over het algemeen is het heel laagdrempelig. Dus gewoon binnenlopen en stel je vraag. En wij zorgen ervoor dat je dan bij de juiste plek komt. En dat kan ook een externe partner van ons zijn. Ja, dat is mooi gezegd. Onze directeur zegt ook wel eens voor het ontwikkelen van mensen. Ja, precies. Het ontwikkelen van mensen. En daarom hebben we ook een ontwikkelplein zelfs. Ja, we zetten het helemaal door. Een leven lang leren bij de bibliotheek. Ja. En nu gaat de bibliotheek bijna open. Wanneer gaat het gebeuren? De officiële opening is 13 juni.
En daarna zijn wij open de 14e en de 15e. En dan mogen we open voor het publiek. En daar kijken we ontzettend naar uit natuurlijk. Want wat gaat er allemaal gebeuren? Te veel om op te noemen, Peggy. Maar het Zandkasteel komt langs. Er is van alles te doen. Theater, zowel buiten als binnen. Voor jeugd, oud, voor iedereen die geïnteresseerd is om heel even een kijkje te komen nemen. Er zullen lezingen zijn, er is live muziek. Eigenlijk alles wat je nodig hebt om een goede introductie te maken. Maar ook iedereen echt kennis te laten maken met wat wij eigenlijk bieden als bibliotheek. Ja. Dat is misschien wel het allerbelangrijkste, de bibliotheek opnieuw ontdekken. Nu heb ik gehoord dat de bibliotheek een nieuw familielid heeft. Weet jij daar iets van? Ja, daar weet ik iets van. Oh, wij zijn zo trots erop, Peggy. Dat is, mag ik de naam noemen? Ja, van mij wel. Ja, dat is Olle. Olle. Ja, Olle is een hele lieve, grote en een hele kleine knuffel is het. Het is onze huismuis. Nu al, een muis in de bibliotheek. Ja, met zijn eigen huisje, ook echt letterlijk zijn eigen huisje. Maar hij woont hier. Hij woont hier. Nou, ben jij benieuwd naar Olle of naar alle activiteiten van de bibliotheek? Sassa, Toto, allemaal komen ze voorbij. Theater, muziek, we hebben het allemaal gehoord. 14 en 15 juni is de grote opening en heel graag tot dan. Voor de mensen, Peggy, die niet bekend zijn in Venray, waar ligt het precies? Volgens mij in de buurt van de Schouwburg. Ja, dat klopt. Recht tegenover de Schouwburg, op het Schouwburgplein, waar vroeger de Albert Heijn altijd heeft gelegen. Ja. Dus parkeren, et cetera, geen probleem. Nee, achter ons je grote overdekte parkeergarage. Mooi. Ja. Maar wat is het groot van opzet, hè? Ja, het is kleiner dan onze huidige locatie. Maar ik zei vanmorgen nog toen ik er doorheen liep, want we zijn natuurlijk aan het inruimen nu. Ja, het lijkt echt veel groter te zijn. Het wordt te gek. Ja. Ja, je moet echt langskomen. Op 14, 15 juni moet je echt even doen. Gaan we doen, Becky. Dankjewel. Ja. Marion, 2 juni, hè, aanstaande zondag, wordt exclusief de abdij geopend, hè, voor de toeschouwers. Nou, er is een rondleiding. Een rondleiding? Je kunt je laten rondleiden door de abdij van de zusters Birgittanesse in Weert. In Weert? En dat is gelegen aan de Maasstraat. Nou, die hebben een hele geschiedenis in Weert. Oorspronkelijk was er al een orde in 1442. Maar ja, de Fransen zijn in het land gekomen. Hè, en in 1796 hebben die overal huis gehouden en overal alle geestelijken natuurlijk weggejaagd. Ja. Maar in 1843 zijn deze zusters teruggekomen als slotzusters. Nog erger. Ja, een slotzuster is eigenlijk een zuster die niet buiten de deur komt. Alleen om naar de dokter te gaan en om te gaan stemmen. Dus echt voor het hoogst noodzakelijk. Hè? Ongelooflijk. Ja, nu zijn het geen slotzusters meer, maar destijds wel. Maar het is evengoed bijzonder om eens een kijkje te kunnen nemen in een klooster dat nog fungeert als klooster. Ja, we gaan kijken naar een van de verhalen van een van die slotzusters. Mijn naam is Bart en vandaag bezoeken we abdij Maria Hart van de zusters Birgittinesse die sinds 1843 in Weert wonen. Toen waren het nog woonhuizen, was eerder een klooster geweest. Heden ten dagen is het weer een compleet klooster en we gaan op bezoek bij zuster Francesca. U bent vast niet geboren als zuster Francesca. Hoe heet u met uw meisjesnaam? Truus Jansen. Truus Jansen. En u komt uit? Weert, uit de stad. Uit de stad. Waar uit de stad precies? Ons huis stond in de Begijnhofstraat. Begijnhofstraat. Als kind zei ik al, vroegen ze wel eens wat wil je worden, dan zei ik altijd missiezuster of slotzuster. En het is altijd gebleven. En wat is een slotzuster precies? Een slotzuster die komt nooit weer buiten, die gaat alleen naar de dokter en voor te stemmen. En dan blijf ik gewoon en dan bidden en werken in het klooster. En hoe was dat in die tijd? Was u een van de jongsten of was u... Ja, de allerjongste. Moest je altijd eerst naar de deken gaan en dan toestemming vragen. En die moest dan ook zijn zegen geven. En toen had hij gezegd tegen mij, maar ga je bij zo'n oude zusters, treed je daarin? En toen zei ik, ja, maar meneer de deken, wij hebben thuis ook een oude oma. En toen was hij stil. Waar bestond het werken uit die tijd uit? De eerste jaar moesten we overal bijspringen. Dan hier eventjes helpen en dan daar. En op een duur hadden we de broodbakkerij, broodbakken. En dan hadden we de rossies bakken.
Die waren alleen voor de Martinuskerk? Of waren Nee, die... over 40 parochies. Want van België, van Hamond, overal kwamen ze. En die vroegen dan, als die kwamen, moesten ze 40.000 hosties hebben. Daar bakten we dagen voor. Dus dat was toch echt heel veel werk. Ja. Maar heel mooi werk. Ik heb het altijd heel graag gedaan. U heeft wel eens verteld, dat zijn natuurlijk dan verhalen uit de overlevering, over de oorlogsjaren. Kunt u daar nog iets over vertellen wat u ooit heeft meegekregen in het klooster? De Duitsers die hebben in 45 hier waar nu de conferentiezaal is van de zussen, daar hadden de Duitsers de gaarkeuken. Toen kwamen dan die controleurs en hadden ze net een varken geslacht. Op die kist hadden ze dat varken helemaal in lakens geduwd. En die zuster die heel lelijk tegen die man. En die man die was zo, ja, die had het er niet op. En toen ging hij naar buiten en toen had hij tegen de portiers ervoor gezegd: ik ben blij dat ik weer buiten ben, maar die zuster die is zo lelijk. Maar er zat het varken onder het. Dus dat hadden ze, ja. Goed verstopt in de oorlogsjaren? Ja, dat hadden ze goed verstopt, ja. Want hoeveel zusters zaten er? Toen ik kwam, ik was de 27e. En nu ben ik nog de enigste. En u bent als laatste slotzuster overgebleven? Ja. Er zijn wel nog andere zusters in het klooster? Ja, nu zijn we. Dus het gaat weer heel fijn door. En ze hebben ook een goede aanzien hier in de stad en verder buiten. En de mensen komen van heiden en ver uit alle landen. Ik heb een hele grote liefde tot het Heilige Hart van Jezus. En ik zeg aan alle mensen die in moeilijkheden zijn of iets te verwerken hebben, ga tot het Heilige Hart van Jezus. Hij helpt altijd en je zult het zelf ondervinden. Sampai jumpa lagi. Widaya matame sikuatanaka. Sendri waringal. Tot zobaczenia następnym razem. Arrivederci. Hasta luego. Tot de volgende keer. Marion, mijn mond valt bijna open. Dat zo'n leven bestaat, hè? Ja, ongelooflijk. Ja. In deze wereld. Ja. Ja, achter slot en grendel. Ja. En dan toch gelukkig zijn. Ik denk het wel. Ja, ik hoop het wel. Zij vinden het geluk ergens anders, denk ik. Ja. Maar zij hebben ook een bezoekersruimte. Dus mensen kunnen er ook komen overnachten. Dus het is nu niet meer zo dat ze met niemand contact hebben. Want de zusters hebben best wel veel contacten. Ze organiseren zelfs, ja, je zag op het einde van het filmpje, ze komen echt uit alle werelddelen. En ze brengen die cultuur ook mee. En ze brengen die cultuur ook mee in themaavonden. Nu in juni zijn er nog een 4-tal themaavonden. En dan kun je dus genieten met vrienden, bekenden van een 5-gangen diner. En dat is op 1 juni nog in Poolse stijl. Dan is het, moet even spieken. Op 9 en 21 juni zijn Italiaanse avonden. En op 15 juni is een Indonesische avond. Dus je krijgt een 5-gangen diner Indonesisch. Kun je nog laten aanpassen met een wijnarrangement. En dan kun je genieten van de culturen van de zusters. Lisette, waar meld jij je voor aan? Nou, ik ben daar volgens mij al een keer geweest bij het Cultureel Lint in Weert. Okay. Toen was die tuin ook open, toen heb ik een rondje gelopen. En toen hadden ze inderdaad ook iets van soep. En toen was ik ook verwonderd, maar ja, wat is dit hier? Maar dat zijn dus deze zusters. Ja. Waar ik me voor aanmeld, ligt er ook aan wat jullie doen. Ik denk dat we gewoon samen gaan. Waarom niet? Ik denk dat ik er niet in mag. Oh, zeker. Nee. Misschien maken ze voor jou een uitzending. Oké. Oké. Maar tijdens de rondleiding kom je inderdaad ook door die tuin. En daar is een Lourdesgrot. En daar is natuurlijk ook het Kloosterkerkhof. Ja. Je bezoekt ook de ontvangstruimte, waar vroeger dus die zusters alleen maar 4 keer per jaar bezoek mochten ontvangen achter de tralies. En dan kregen ze soms geld toegestopt voor de orde. Maar dat mochten ze zelf niet aannemen. Het was alleen maar moeder Overste die dat geld in ontvangst mocht nemen. Oké, de hiërarchie die leefde daar hoogtijd. Ja. We gaan van Weert richting Helden, want daar is een bijzonder molentje, Lisette. Klopt. Ja. We zijn bij familie van Leeuwen geweest. En daar hebben we dus een kleine reportage gemaakt. En Jos vertelde in die reportage ook dat hij niet weet hoe oud dat het molentje is. Dus dat heb ik bij de vorige eigenaar nagevraagd. Zijn vader had het gekocht in 1970. En hij verwacht dat in 1960 ongeveer dit molentje gebouwd is. En als je nog een werking zijnd molentje wil zien, in de omgeving van Assen staat er nog eentje die nog echt als waterlossing dient. Maar dat legt Jos in het filmpje uit. Ja, ik ben benieuwd. We gaan snel kijken.
In Hegelsom staat een prachtig molentje. En dat molentje triggerde mij om eens wat beter om me heen te kijken. En dat is de reden dat we hier vandaag bij Familie van Leeuwen staan, Jos. Fijn dat je even tijd wil vrijmaken. Ja. Want jullie hebben ook zo'n molentje. Ja, klopt. Wat is dit eigenlijk? Ja, nou in zoverre ben ik daardoor geobsedeerd geraakt. Oh. Ja, we zijn hier in 1995 zijn we hier komen wonen en toen moest ik regelmatig naar zomeren. En onderweg stond ook zo'n molentje en dat obsedeerde mij. Dus zodoende had ik zoiets, ja, ik wil ook zo'n ding. Ja. Maar goed, ja, dan ga je ook rondkijken. En dan zie je er niet zoveel staan, maar waar ik er een zag staan, heb ik gewoon een briefje aangehangen van, nou ja, doet hij er nog iets mee? En zodoende, ja, was ik zo daarna op zoek. Ja. Heeft het ook een naam, dit type molen? Dit is wel hoe noem je het? Een bemalingsmolen. En die zorgt er eigenlijk voor, want die staat eigenlijk in een sloot. En als dan het water te hoog wordt, dan gaat er een vlotter omhoog. En dan kantelen die staartwieken. Dan komt hij zeg maar in de wind te staan. En dan pompt hij zo het water weg. Ah, fantastisch. Ja. Dus niet om water omhoog te pompen. Ja, maar om af te voeren. Echt om af te voeren. Ja. En hoe oud is zoiets? Ja, weet ik niet. Ik heb hem toen gevonden in Beringen. Heel toevallig stond hij daar. In een boomgaard stond hij achter met 3 wieken en 1 staartwiek. Ja. Dus ik dacht, nou ja, die is buiten gebruik. Dus daar moet ik op af. En toevallig was die eigenaar was daar in die boomgaard. En dus toen aan de praat gekomen. En toen zei hij van, nou ja, het molentje heeft geen functie meer. Een andere gemaal heeft dat overgenomen. Dus zodoende mocht ik hem overnemen. Maar toen miste er dus 2 bladen. Ja, en toen heb ik hem zeg maar helemaal gerenoveerd. Ja. Gereviseerd. Ja. Dus nieuwe wieken eraan gemaakt. En zodoende had ik zoiets, nou dit vind ik wel een mooie locatie om hem hier neer te zetten. Ja. Ja, hij mag weer even een opknapbeurtje hebben en een beetje verf, maar goed, dat komt nog wel een keer. Hè. En dat wel, is moet je prioriteit stellen, joh. Ja, daarom. En ik moet hem 1 keer per jaar, er zitten wat vetleppels zitten eraan, ik smeer hem 1 keer per jaar smeer ik hem door en dan is het goed. En voor de rest heeft hij ook geen functie, hij staat hier puur voor de sier. Ja. Ik kan er mooi vanuit mijn woning kan ik er naar kijken en de mensen hier langs kunnen er fijn naar kijken. Ja. Dus, later heb ik een bankje erbij gezet. Ja. Dus regelmatig komen er ook wat wandelaars of fietsers af en toe even zitten. Ja. En er zijn zelfs al bruidsopnames. Echt waar? Ja. Oh, dat is leuk. En ook regelmatig merk je dat ook met een puzzeltocht of zo. Oh, weet je? Met auto's of zo, dat ze hier stoppen. En hier in de regio, volgens mij in Pelemaas staat er verder geen. Nee. Maar in Zevenen wel, in Horst of Meterik ergens. Daar heb ik er 1 zien staan. Maar ja, klopt. Zie je ze bijna niet staan. Nee, nee het is echt meer echt in het water, in het Hollands gedeelte van het land. Daar zie je ze wel meer staan. Ja, logisch eigenlijk, nu de functie weet. Ja, precies. Puur voor de bemaling van het water. Ja. Leuk dat je hem hier hebt staan. Fijn dat we er meer van weten. Ja. En we gaan er gewoon met z'n allen nog meer op letten. Dankjewel. Ja, leuk. Lisette, je zegt een molentje, maar als je zo'n ding in de tuin hebt staan, is dat nog een behoorlijke molen. Ja, klopt. Je voelt je ook klein als je ernaast staat. Maar ja, we kennen natuurlijk die windmolens van tegenwoordig. Die, wat zijn ze, 100, 200 meter hoog. Daar is dit een kleintje bij. In die verhouding wel, hè? Ja. Mooi. Ja. Marion, digitaal gaan we nu naar Roermond, hè? Ja. We gaan een digitaal avontuur gaan we beleven in Roermond, hè? Noem het eens. Challenges met jouw telefoon, hè? Ja, een virtual adventure Roermond. Ja. Nou, het is eigenlijk op een leuke, speelse, maar digitale manier Roermond leren ontdekken. En het is echt geschikt voor jong en oud. En eigenlijk ook net om te stimuleren dat kinderen zich ook gaan interesseren voor
gebouwen voor de geschiedenis van een stad. En dat dan op een leuke, interactieve manier. Ja. En, maar dan zitten de kinderen weer op de telefoon. Lopen ze dus weer wandelend met het ding door als pa en ma dan de telefoon vasthouden en ze geven de kinderen de opdrachten mee. Het bestaat uit meer keuzevragen, uit de rebussen die ze op moeten lossen, rekensommen. Maar ook zoals je hier op de achtergrond ziet op de foto, leuke fotomomenten die je moet maken in een hele grote jurk. Of dit is bij de Rattentoren, waar dus altijd heel veel heksenverhalen werden verteld. Ja, deze is in een hele grote hoepeljurk. En dat hoort echt bij de Zwalmerstraat, waar je van die hele grote deuren hebt. Maar dat moest wel, want anders pasten de dames met de grote hoepeljurk er niet doorheen. Dus, en zo leer je dan toch de jeugd en gezellig met het gezin of met vrienden opa of met oma. Opa en oma kan ook, rollator, rolstoel. Allemaal geen probleem, want het is allemaal is het goed toegankelijk. Nou, het enige wat je moet doen, je hebt een app nodig. Uiteraard heb je een app nodig die je moet downloaden. En als je het boekt via de website van Hart van Limburg, dan krijg je een inlogcode toegestuurd. En die inlogcode, zodra je hem geactiveerd hebt, is die 24 uur geldig. Aha. Dus daar zit geen tijdsdruk op. Je kunt rustig een terrasje pakken, een ijsje tussendoor eten, nog even winkelen tussendoor. Je kunt er echt een hele middag of dag kun je ermee bezig zijn. Oké, ik ga binnenkort naar de Zwalmerstraat en dan ga ik kijken wie er loopt. Ja, wie er allemaal lopen. Ja. Oké, wat dwars door Limburg toch niet allemaal kan bewerkstelligen. Absoluut. Dan heb ik nog een hele kleine tip. Een last minute tip. Aanstaande maandag, 3 juni, dan is Wereldfietsdag. Uitgeroepen door de Verenigde Naties. Wereldwijd Wereldfietsdag. Dus in alle landen wordt er dan aandacht besteed aan het fietsen. En ter gelegenheid daarvan biedt de webshop van Hart van Limburg, maar ook de VVV-winkels in Torn, Stevensweert, Roermond en Reuver, dan 10% korting vanaf vandaag tot en met dinsdag op alle fietskaarten. Dus dat is leuk meegenomen. Als het weer dan ook nog meewerkt. En als het weer ook nog meewerkt om te fietsen. In elk geval wind in de rug heb je genoeg nu. Peggy, iets voor jou? De fiets op? Nou, moet werken. Oh ja, je biedt met de fiets aan het werk. Nee, fietsen is echt heerlijk. Je ziet zoveel meer dan dat je er maar voorbij raast. Nee, dat is een goeie. Ja. Peggy, ik blijf bij jou, want Dan Carity, bekend van heel veel dansprogramma's. Ken je hem? Ja, zeker ken ik hem. Komt naar Horst aan de Maas, hè? Ja. En maar er zit toch een smetje op, hè? Smaakje, hè? Een smaakje en een smetje, toch? Ja. Ja, toch? Vertel. Alcoholverslaafd heb ik begrepen. Ja, dat het ging klopt. niet heel goed met hem de laatste tijd, hè? Maar niet zomaar alcoholverslaafd. Hij heeft dat ontzettend goed verborgen gehouden. Dat is geen compliment trouwens. 25 jaar? Ja, 25 jaar verslaafd geweest. Dus ook al in de tijden dat hij met een Britney Spears, Kylie Minogue, Justin Timberlake aan het werk was als choreograaf, ging het eigenlijk niet zo goed met hem. En niemand wist dat. En dat is zo ontzettend knap. Nogmaals, geen compliment. Maar ook zijn partner en zijn kinderen hadden geen idee. Nee, want een van zijn kinderen is erg ziek geweest. Hè? En hij verkoos de fles boven het ziekbed van zijn zoontje. Hè? Ja, in het ziekenhuis. Hè? Hij heeft zelf, er was een wie blijft bij hem, jij of ik? Ja. En waarbij hij vrij snel zei tegen zijn partner, nee, de moeder. Ik vind dat de moeder echt bij het kind moet blijven. Ik offer mezelf wel, ik ga naar huis. Maar in zijn hoofd was hij al lang bij de fles. Ja. En dat is dat is wel een compliment. Zo knap als je dat zo kunt opschrijven. En eerlijk, if I'm being honest. Want tijdens die verslaving, die 25 jaar, zat hij ook gewoon in die jury's van allerlei televisieprogramma's. Hè? Trainde hij, wat je zei, trainde hij gewoon sterren alsof er niets aan de hand was. Maar sommige mensen die kunnen beter werken met een slok op. Hè? Ja. Dat bewijst misschien ook dit weer. Ja, is ook zo. Ja, dat, niet aan te raden natuurlijk. Nee, zeker niet. Een masterclass gaan volgen, wil je het beter doen dan je deed. Maar inderdaad, hij kon in ieder geval niet meer werken zonder de alcohol. Dus hij is op een gegeven moment de kliniek ingegaan. En dit boek vertelt het verhaal van voor, tijdens en na de kliniek.
heel openhartig over wat hij heeft meegemaakt. En waar ik eigenlijk heel trots op ben, is dat hij naar Horst komt om zijn verhaal te vertellen. 27 september gaan we hem ontvangen. En ik heb hem al even gesproken. Het is zo'n lieverd. Wat je denkt op tv, dat is ook de persoon die je gaat zien. Ja. Gelukkig zonder alcohol nu. En het is ook echt een boodschap naar iedereen. Het is nooit te laat om hulp te zoeken. Je bent niet alleen. Maar hij is zo creatief en zo goed en zo menselijk. En ja, ik heb er ooit een lesje van gehad, maar ja, dat is echt... Heb jij een lesje... Oh, je bent dansleraar geweest natuurlijk, hè? Ja. Heb jij een lesje gehad van Dan Carriby? Ja, dat is jaren geleden, inderdaad. Ja. Vond je hem ook zo innemend? Ja, maar hij is klein, hè? Ja, 1,70 meter. Ja, hij is klein. Ja. Het is niet vaak dat ik op iemand neerkijk. Dus, ja, in dit geval wel. Ja, precies. Nee, ik kijk ontzettend naar hem op. En mocht je geïnspireerd raken, kom vooral langs 27 september. Vandaag zijn de tickets losgegaan, dus jullie zijn van harte welkom. Een aanrader. Ja. Peggy heeft dit helemaal zelf geschreven? Ja, zei je toch? Ja, volgens mij wel. Ja. Oh. Ja, want er staat geen co-writer bij, dus ja. We blijven even bij de boeken, maar we gaan van Horst naar Maasbree. We hebben het over een boekentaxatie. Klopt. Leg mij dat eens uit. Ja, nou, dat is kunst en kitsch, dat ken je. Ja. En boeken heb je thuis liggen en die zijn oud en die zijn wat waard. En daar verbind je dan een waarde aan, of iemand? Ja, en ook hoe zeldzaam het is en hoe gewild het is. 21 juni komt Arie Molendijk ook hier in de regio. Meestal zie je aan de andere kant van het land. En dan kun je dus inderdaad zaken aan hem voorleggen. Er zit een vast bijdrage aan per boek. Maar ja, het is ook gewoon hartstikke interessant. Wat heeft zo'n boek te zeggen? En hoe zijn de ontwikkeling van boeken? En noem maar op. Mm-hmm. Er zijn ook mensen die... Ik zei van, goh, meneer Molendijk komt. En dan hoorde ik ook laatst ook iemand zeggen tot mijn verrassing... ja, maar ik heb nog boeken van de VOC. Mm-hmm. Hoe bewaar je zoiets? Ja. Dat het goed blijft. En ja, waar heb je het dan liggen? Is er niet zonde in een kast? Ja, dan gaan er van allerlei dingen schieten dan door mijn hoofd. Dus als je dan weet wat het is en wat het betekent... Dus eigenlijk die dag is het gewoon alleen nog leuk om naar de Piep in Maasbree te gaan... om te kijken, wat mensen dus allemaal hebben. Maar toch, Lisette, wat moet ik me dan voorstellen? Welk bedrag ken je dan aan zo'n boek? Ja, dat is de goeie. 100 euro, 200 euro? Het zou allemaal kunnen, misschien wel meer. Ja? Ik heb ook nog nooit zo'n taxatie meegemaakt. Nee. Kun je wel dat een van de vrijwilligers van de Piep... die heeft aangedragen van... het zou leuk zijn om een keer hier te doen. Zoals een keer jaren geleden is hij hier in de regio geweest. Mm-hmm. En dat had zoiets dan wil ik eigenlijk nog een keer. Dus ja, dan gaan we kijken of dat mogelijk is. En het gaat lukken. Goed. Lisette, dankjewel. Ik ga mijn boekenkast opruimen. En misschien zie ik nog wel iets van waarde. Misschien wel iets van de VOC. Wie weet. Weinig hoop. We gaan van Maasbree gaan we naar Baarlo. Want Tajiri en Baarlo, onlosmakelijk met elkaar verbonden. En je hebt het gecombineerd met een wandeling. Althans, is een wandeling mogelijk? Er is een wandeling mogelijk. Ja. Op woensdag 26 juni, vanaf 10:30, is er een wandeling mogelijk met een gids door Baarlo. En ja, Baarlo, dat is het kunst- en kasteelendorp van Noord-Limburg. Al voorafgaande aan die wandeling zijn er al 3 weken kunstactiviteiten in Baarlo. En op 26 juni is dan deze Tajiri-wandeling. Er wordt gewandeld met een gids door het dorp Baarlo. En dan wordt ondertussen verteld van hoe is hij hier in godsnaam in Baarlo terechtgekomen. En wat zijn zijn ontwikkelingen geweest op kunstgebied hier. En er wordt ook een bezoek gebracht aan de voortuin van kasteel Scheres, waar de familie nog altijd woont. Klopt, en waar de kunstenaar zelf in 1962 al is komen wonen. En in die tuin zijn natuurlijk ook een aantal kunstwerken van hem te bewonderen. Dus eigenlijk ook voor de inwoners van Baarlo een unieke gelegenheid om ook eens in die tuin van het kasteel te komen. Ja. En om nog meer te weten te komen van deze beroemde, mogen we toch wel zeggen, Baarloze kunstenaar. Maar je mag niet in het kasteel, hè? Nee. Nee, altijd jammer, hè? Dat je er net niet in mag. Hè? Waarom is dat? Heeft dat een reden of is dat alleen nu niet? Nee, maar dat heb ik altijd. Als ik een kasteel zie, dan wil ik er altijd in, hè? Ja. Lisette, weet jij het? Ja, is goed. Waarom mag je niet in die kastelen? Dat is gewoon je eigen woning. Daar kun je moeilijk iedereen die het wel leuk vindt om even binnen te laten kijken, binnen laten kijken. Dat is lastig. Nee, dat is ook lastig. Dus
dat is inderdaad wat Peggy zegt, privacy. Ja. En in het kader inderdaad van die 100 jaar geboortedag van Tajiri hebben ze die route ook in het begin van het jaar al een keer opnieuw uitgegeven. Dus mochten mensen die 26 niet kunnen, kunnen ze bij de VVV de nieuwe route kopen. Ja. Dank voor de aanvulling. Goed. Peggy, jij hebt een overzicht van alle activiteiten in de Biblio nu. Alle. Ja, die heb ik wel. Ja. Maar die heb ik voor het gemak even op de website gezet. Oké. Biblionu.nl. Wat heb je nu? Nou, wat ik nu heb. Een van mijn hoofdtaken bij de bibliotheek is dat ik me inzet voor basisvaardigheden. Laaggeletterdheid, maar ook de digitale vaardigheden. Want er zijn 2,5 miljoen mensen in Nederland laaggeletterd. Dat is echt superveel. Dat is 1 op de 5. Dus ja, aan deze tafel de kans is groot dat er 1 iemand bij staat die laaggeletterd is. Laat staan digibeet zijn. Ja, digibeet is nog meer, denk ik. Want, maar dan zit je wel per leeftijd. Alhoewel, je zou ook schrikken van de jongeren die niet met een computer overweg kunnen. Want met social media is een heel ander verhaal als dat het bij een overheidswebsite aankomt. En van de 15-jarigen dreigt nu 24% op te groeien als functioneel analfabeet. 24%. 1 op de 4 jongeren gaat opgroeien als functioneel analfabeet. Wat ga je eraan doen? Nou, ja, ik doe mijn best samen met alle andere bibliotheken. Ja, maar we hebben ook heel veel andere mensen die zich daar heel goed voor inzetten. Bijvoorbeeld Karin Giphart. Ja. Dat is de zus van. De zus van. Zij heeft dit boek geschreven, Simpele Taal. Zij heeft er nog veel meer geschreven, gelukkig. En zij komt een workshop geven. Hoe herken ik nou iemand die niet zo heel lekker in de basisvaardigheden zit? Of hoe kan ik daar dan mee omgaan? Hoe maak ik het bespreekbaar? En wat zijn dan de mogelijkheden? Want die zijn er meer dan genoeg. Inderdaad, wat je zegt, hoe herken ik het? Ja, precies. Ja, dan zijn we nog wel even bezig. Maar er zijn echt heel veel dingen waarvan je dan denkt van, oh ja, nou als ik dat geweten had. En als je erover gaat nadenken, dan valt je misschien wel op dat in jouw directe kring ook wel iemand is die daar moeite mee heeft. We willen ze niet allemaal gewoon naar school sturen. Dat zou helemaal niet, dat willen ze ook helemaal niet. Maar ik zou dat niet willen. Zou jij nog terug naar school willen? Of soms wel dingen wel. Soms lijkt me leuk. Ik zit er niet op te wachten. Maar ik denk dan, ja, wat wil je wel leren? Daar gaat het om. Hè? En we hebben nu iemand die zei tegen mij, ik wil zo graag leren mijn zoontje voorlezen. Ja. Nou, dan gaan we dat doen. Wim Daniels doet precies hetzelfde. Ja. En ook hij komt een lezing geven. Hij zet zich natuurlijk al heel erg lang in voor de Nederlandse taal. Maar ook over laaggeletterdheid. En ook hij komt op bezoek. En dat is voor Karin Giphart is dat 28 juni 's avonds in Venray. En 29 juni 's morgens in Horst. Dat hebben we gedaan zodat we zoveel mogelijk mensen de kans kunnen bieden om te komen. En voor Wim Daniels is dat 21 juni in Venray. Dus ja, wil je meer weten over laaggeletterdheid en hoe gaan we er in Nederland mee om? Of wat zouden we kunnen doen? Kom vooral langs. Ja, waar ik eigenlijk benieuwd naar ben is, kun je uitleggen wat het verschil is tussen analfabeet zijn en laaggeletterd? Ja, een analfabeet die herkent de letters ook helemaal niet. Laaggeletterd, dan kun je echt wel lezen. Alleen begrijpend lezen is moeilijk. Sneller lezen ook. Dus een ondertiteling in een film, ja, daar gaat... Dan zou het ook niet komen door het eeuwig mobieltjesgebruik. Vooral bij jongeren. Woorden, afgekorte woorden. Afgekorte zinnen, geen zinsopbouw. Straattaal. Ja, toch wel, ja. Dankjewel, Peggy, voor deze bijdrage. Lisette, we gaan naar jou, want je hebt iets speciaals meegenomen. En ik zie een diploma. Het is niet mijn diploma, maar volgens mij een diploma van je opa. Klopt, het is het diploma van mijn opa. Het diploma dateert van 1926, bijna 100 jaar. Tel me heel even op. Ja, ik heb hem altijd bewaard, gewoon omdat ik de voorstelling die erop staat ook heel mooi vind. Dus van de winterschool. Hij heeft het met voldoende gevolg het examen afgelegd. Dus redelijk officieel, mooie kalligrafieletters. De voorzitter van de school en het bestuur die hebben nog commissie van toezicht. Die hebben nog netjes een handtekening gezet met vulpen. Ja, dan heb je een heel andere beleving. En juist nu in de examentijd dacht ik van ja, dat is eigenlijk wel leuk om het over diploma's te hebben. Want de jeugd zit dadelijk in spanning. Heb ik hers? Hoe is het met diploma? Nou ja, al die leuke dingen die er ook bij horen en alle kansen die ze daarna krijgen.
En het toeval wilde dat ik daarna ook een bericht kreeg van iemand die de kelder had opgeruimd. En dan komen er ineens schoolgidsen van het Bouwens, van het Boyencollege langs. En als je daar gaat kijken, denk je, oh, ongelooflijk. Wat een verschil van hoe dat die gidsen eruit zien. Maar ook hier staan gewoon de adressen met telefoonnummers van de leerkrachten in. Ja, dat stond er nog, hè? Ja. Dat stond ook in die hele dikke gouden gids of telefoonboek. Ja. Het is ook waanzinnig wat er dan in die jaren veranderd is. Dat zie je nu, hè? Ja. En nu, het Bouwens is afgebrand. Dus ik weet niet of dat ze deze gids hebben. Ik hoop het wel, het zal ook wel. Maar anders kan het ook gedigitaliseerd worden. Dan kan het weer richting Peel en Maasnet. Maar ja, dan zie je dus ontwikkeling. Dat begint eigenlijk al vroeg. En dan komen we eigenlijk ook heel dicht bij wat jij zojuist noemde. Boekstart. Komende zaterdag 1 juni is de landelijke boekstartdag. En dan zijn er in diverse bibliotheken hier in Maas en Peel. Is dat in Panningen, in Reuver en in Maasbree. Zijn er gewoon extra activiteiten, extra gezellig. Gewoon kleine voorleesfeestjes om met 0 tot 4-jarigen om daarmee voor te lezen. En mochten ouders niet kunnen, opa's en oma's zijn ook welkom. Maak het gewoon weer heel gezellig. Ik zie het hier staan, ik zie het staan, Lisette hier. Vroeger kregen kinderen in de wintermaanden veel verhalen mee bij het haardvuur. Ja, klopt. Dat kun je bijna niet meer voorstellen, hè? Nee. En al die volksverhalen, daar is dan weer dat sprookjesboek van gemaakt. Wat in dialect en in het Nederlands verschijnt. Dat komt morgen uit, dus ik ben heel benieuwd. Ja, en zo vallen dan toch die zaken in elkaar. Ja. Mooi verhaal, Lisette. Mooi verhaal, Marion. Mooi verhaal, Peggy. Dankjewel, dames, voor jullie aanwezigheid. Dat was het weer voor deze keer. Volgende week weer een aflevering van Dwars door Limburg. Dankjewel voor het kijken.